Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en dan met name Spinnenweb 2. Gisteren heb ik daar een video over gemaakt en ik moet daar toch even op voortborduren, want er is wat raars aan de hand. En dat rare is het feit dat er geen beelden van zijn. En dat is opmerkelijk, want bijna alles in Oekraïne, daar zijn beelden van. Dus dan is er misschien toch iets aan de hand. Maar voordat ik dat ga doen, er is duidelijk dat er 13 tanks en meer dan 100 gevechtsvoertuigen kapot zijn. Dus dat deel is waar, want het is namelijk gemeld door een zuidelijke bevelhebber. Dus in die zin, als we die mogen geloven, dan is dat gebeurd. Er is ook een bericht vanuit de Russen dat die aanval heeft plaatsgevonden, dus ook dat is er. Maar er is een foto geplaatst van een eerdere aanval op een trein, dus niet de juiste trein, dat is één. Dan is er ook een satellietfotoserie van een track, van een deel van de spoorbaan waar dat zou zijn gebeurd, maar niet de trein zelf. Dus ook dat is dat je denkt van hé, dat is een beetje een rare zaak. Dus ja, en dan lijkt het erop dat er wel iets is gebeurd, maar misschien is het toch anders geweest. Misschien is het wel de bedoeling dat die Russen gaan denken dat het zo is gebeurd. En dat ze dus al die treinen gaan tegenhouden, zoals ze nu ook overal vrachtwagens tegenhouden. En dus er is wel wat gebeurd, dat weten we. Maar op welke manier, of er daadwerkelijk drones vanuit een graanwagon zijn gekomen, nou dat is dan eventjes de vraag. En het is opmerkelijk. Het is niet zo gek dat in een oorlog misleiding en bedrog plaatsvinden, dat is constant. Het is wel opmerkelijk dat dit eigenlijk nu kwam. Het kan best zijn dat er door een Rus, want het verhaal is gekomen vanuit Rusland, hè, niet vanuit Oekraïne in eerste instantie, maar vervolgens is het bevestigd door een bevelhebber in het zuiden. Alleen geen beelden. Het kan zo zijn dat die Rus die het als eerste gemeld heeft daadwerkelijk een drone of meerdere drones bij een trein heeft gezien. Het kan zijn dat die trein zelfs is aangevallen door drones. Dat zou allemaal maar zo kunnen. Maar in het licht van een week geleden zijn die bommenwerpers aangevallen vanuit drones, vanuit vrachtwagens. Kan het wel zijn dat die fantasie van die Rus met hem is gaan lopen. Dat zou maar zo kunnen. Het feit dat er zoveel tanks en gevechtsvoertuigen kapot zijn gemaakt, ja, kan in één actie zijn. Het kan ook zijn dat het uit meerdere acties is gekomen. Maar goed, we weten wel dat er zoveel verliezen zijn, want ze zijn officieel gemeld. Maar ja, wat ik al zei, of het geheel zo is gebeurd zoals ik dat gisteren heb aangegeven, dat is de vraag. Het is nu wachten op foto's, als die nog komen. Op video's, als die nog komen. Is het belangrijk? Nee, het is niet belangrijk. Waar gaat het om? Het zou wel leuk zijn als we die video's hebben, want dan hebben we de bevestiging dat er daadwerkelijk zoiets is geweest. Maar het feit dat de Russen nu die angst hebben van, oh, dat zou ook nog kunnen gebeuren, dat is ook al veel waard. En we zien toch wel dat de impact op de Russische economie enorm is. En ja, dat zal alleen maar gaan toenemen, want Oekraïne heeft nu gezien hoe fantastisch dit heeft uitgepakt, die aanval op die bommenwerpers. En dit vraagt om meer van dit soort acties die economisch gezien een veel grotere impact hebben dan de actie zelf. Want dat is het mooie met die aanval op die bommenwerpers. Die was enorm krachtig. En of er nou 7 kapot zijn of 41 kapot zijn, dat is niet eens zo heel belangrijk. Wat wel belangrijk is die blijvende economische schade, omdat ze nu vrachtwagens overal controleren en blijven controleren, want ze zijn er bang van. En dat moet je natuurlijk hebben. En zo kan je zo'n groot land natuurlijk zwaar raken, want die zijn echt extreem afhankelijk van dat vervoer over lange afstanden. Ja, en als dat dan overal maar tegengehouden wordt, dan gaat dat gewoon heel veel geld kosten. Ik ben benieuwd of er nog zaken bekend worden hierover. Wat ik al zei, het is allemaal niet zo heel erg belangrijk. Maar ja, ik wilde wel melden dat er dus wel enige twijfel is over of het zo wel is gebeurd. Vanwege het feit dat we gewoon die beelden niet hebben. Dus als je die beelden tegenkomt, laat het me weten. Geef die URL aan me door, want dan kan ik daar ook wat mee doen en dan kan ik het laten weten. Maar ik ben ook aan het zoeken en meer dan alleen maar dat deel
van de rails waar het zou zijn gebeurd, heb ik nog niet gezien. Dus in die zin is het voor mij ook zoeken en wachten op nadere berichtgeving. En krijg ik die, dan laat ik dat ook zeker weten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Ik krijg een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!